Afgelopen weekend vierde Zomerpop zijn 31e editie. Het tweedaags evenement, georganiseerd door vrijwilligers van OIC Watjang, trok 1450 bezoekers en was hiermee 2 dagen druk bezocht. Het publiek genoot van meer dan 20 acts, verdeeld over 3 podia. Het festival werd dit jaar 1 week verplaatst naar het tweede weekend van de herfstvakantie. Nou, vorig weekend was ADE, een Amsterdam Dance Event in Amsterdam. En wij konden niet de programmering plaatsen, zeg maar, die we eigenlijk willen plaatsen om een goed festival neer te zetten. En onze programmeur die kwam erachter dat qua bands en DJ's dat het gewoon heel lastig was om die te kunnen boeken. Omdat zij iedere keer zei van nee, we kunnen niet, want we gaan naar Amsterdam Dance Event. En dat was voor ons een sirene, zeg maar, die afging van we moeten daar iets mee. En toen hebben wij besloten om het een weekend later te doen. Sinds vorig jaar wordt het muziekfestijn gehouden op vrijdag en zaterdag. Op de vrijdag trapte Condor uit Grubbevorst dit jaar af en later op de avond stond rapgroep SFB op de planken. Een van de hoogtepunten op vrijdag was de van de Herman Brood Academy afkomstige band Electric Company. De organisatie koos bewust voor de vrijdag en zaterdag. Vorig jaar was onze 30e editie, onze jubileumeditie. En het zijn 2 uitgaansdagen, zeg maar, waar het makkelijker is om mensen te trekken eigenlijk. En dat is toch eigenlijk wel een belangrijke keuze, dat je dan gewoon meer de uitgaansavonden hebt. Zomerpop richt zich op een breed publiek, van jong tot oud. Wij hebben geen minimumleeftijd, dus je mag gewoon binnen. En het is, er komen hier mensen uit Oerle die zijn 28, 29, 30, maar er zijn ook ouders die gewoon langskomen. De stemming zat ook dit jaar weer goed in. Het succes van de 31e editie is een goede motivatie voor de vrijwilligers om volgend jaar weer een mooi festival neer te zetten. In 2017 vindt Zomerpop wederom plaats op de vrijdag en zaterdag in het traditionele weekend op 13 en 14 oktober.